Genomineerd voor de Ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2013 en de felbegeerde Bonifatiusbokaal ASN Installaties uit Dokkum. Mijn naam is Corinna Scharringhausen, ik ben van ASN Installaties. Wij zijn een installatiebedrijf die het net even anders doet dan anderen. Wij geven service en onderhoud van 16.000 klanten hier in Noordoost-Friesland. En wij staan hier met 34 man klaar om u advies te geven over al uw vragen in warmte, energie, energiebesparen en energie opwekken. Uniek aan ons bedrijf is dat we 2 jaar geleden hebben gekozen voor de zelfstandigheid. En hier hebben wij niet alleen de eigenaar gekozen, maar ook de medewerkers. En wij kiezen als ASN-installatie voor het menselijke maat en voor de regio. Dus we zijn betrokken bij de regio en dat laten we onder andere ook zien in acties als Dokkum-Tolpenstad. En we laten het zien door onze betrokkenheid bij dorpen en bij de gemeente. In Noordoost-Friesland liggen ons wortels. Wij zitten hier al sinds 1954. We zijn dus geworteld in deze regio. Medewerkers hebben gekozen voor de werkgelegenheid in Noordoost-Friesland. En wij zeggen afspraak is afspraak. Ook onze eigenaren zitten in Noordoost-Friesland en zijn diep Friezen. En we hebben afspraken natuurlijk met meer dan 16.000 klanten waar we vaste onderhoudscontracten hebben. En het is prettig ondernemen in Noordoost-Friesland. En ik denk ook dat deze regio heel veel kansen biedt aan ondernemers. Omdat ten eerste, ik hoop dat die jury hier voor ons kiest een wijs besluit gaat doen, maar zij gaan er uiteindelijk over. En omdat ik overtuigd ben dat wij toch als bedrijfje uniek hebben gefunctioneerd de afgelopen 2 jaar. Mijn medewerkers hebben ontzettend veel werk verzet. We hebben ons intern en extern veranderd en laten zien. Wij staan voor de regio. Wij zijn hier nog steeds bezig met heel veel veranderingen in te brengen en dat doen we op een hele goede manier. Wij zijn van een afdeling die niet winst brengt, van een winstgevend bedrijf geworden die werkgelegenheid nu ook nog voor meer mensen kan bieden. En ik denk dat is zeker voor mijn medewerkers ook een pluimpje waard.